Wie, ik? Vergeten dat je getrouwd bent? Wat doe jij hier? Eén van ons tweeën zal toch moeten werken? Ik heb werk. Ik ben net aangenomen. We zullen zien of je het volhoudt. Wat is er, mama? Niets. Goedemorgen, mevrouw. Hebt u misschien nog een kleinigheid over voor onze silicose-patiënten? Ja, ik weet niet. Ik sta op het punt om weg te gaan. Ga maar, Kasper. Ik heb ook nog een bijzonder mooie uitgave van het ganzenbord voor de mijnbouw. Over hoe het vroeger in de mijnen toeging. Ziet u wel? Is ook voor uw kind een heel leerzaam en boeiend spel. Kijk eens. Vind jij het ook mooi? Nee. Dat is toch niks voor een kind? En de opbrengst komt geheel ten goede aan onze silicose-patiënten. Oh, nou, mijn man is zelf patiënt. Nou, mevrouw, dan hoef ik u niet te vertellen hoe erg het is om met stoflongen te moeten leven. Ik ben ervan overtuigd dat uw man u heel dankbaar zal zijn. Wat mij betreft mag iedereen stikken. Marie? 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 Wat hijg je, Luc? Ben je nou al moe? Je hebt nog geen slag gedaan. Ik wil een kind van je. Nee, Marie. Ik wil toch geen mijnwerker bij je maken? De mijn is dicht. Sukkel. En ook geen werkeloos. Wilt u meerijden? Nee, met u niet.
Maar ik moet weg. Nou, wat zit je er nou? Ik vroeg me af, Paula. Hou je eigenlijk wel van me? Als we dat nou in de auto bespreken... Is het zo moeilijk daarop antwoord te geven? Of je van je vader houdt? Is het van belang? Hield jij van mijn moeder? Of ik van je moeder hield? Natuurlijk hield ik van Anna. Heb je nooit gemerkt dat ze het eigenlijk met alles wat je deed oneens was? Wat is dat voor een idioot idee? Je bent zo van je eigen gelijk overtuigd dat je het niet eens merkt. Eén moment misschien, ja. Maar dat was niet mijn beslissing. Ik heb het over de mensen waar je mee leeft. Niet over de mijn. Als mensen zo belangrijk voor je zijn, waarom laat je mij dan in de steek? Waarom trek jij niet zo lang bij je vriendin in? We gaan. Ik heb altijd gehoopt dat dit huis voor leven zou zijn. Gelach, kleinkinderen. Nu is het een dode huis. Herinner jij nog de eerste keer dat ik hier met Robert binnenkwam? Ik zag je denken. Hij was toch ook nog maar een student? Student, ja. Een mijnbouw. Hoera, een opvolger. Ik wist toen niet hoe het met de steenkool zou aflopen. Jij had met hem moeten trouwen, niet ik. Niet eens weg willen? Ergens anders wonen? Nee. Waarom? Het is dood. Ik kan hier niet weg. Ik heb plannen. Met de mijn. Natuurlijk. In een paar jaar, misschien wel eerder, zit er weer leven in. Steenkool komt terug. Dat is zeker. Ja. Wat dacht jij aan? Niet. Wie is daar? Ik ben het, mam. Kom naar boven. Is het weer zover? Ja, man. Maar nou voor goed. En daar hebben we Kasper. Kusje. Wil jij wel limonade? Kijk eens. Papier. Potloden. Teken jij eens een mooie tekening voor oma. Limonade komt eraan.
ik kan zo weg niet langer. Het hele huis ligt in puin. Ik ga niet meer terug, man. En waar denk je zo lang te logeren? Mama? Kan ik bij jou? Een paar dagen maar. Tot ik wat anders heb. Nee, kindje. Maar ik kan nergens anders heen. Daarom. Dat weet Luc toch ook. Ik krijg hem straks aan de deur. Wat moet ik dan? Als jij me nou ook op straat zit. Weet Luc al dat je weg bent? Hij slaapt. Welkom. Hoe heet je? Hansen, Luc Hansen. Kom maar mee, zal ik je wijzen waar de schacht is. Bedoel je dat hier al mijn schacht is? Natuurlijk, wat dacht je dan? We doen zwart werk, dat is zeker. We worden betaald in zwart geld. Maar ja, je kan er alles verkopen. Melk, papier, ondergoed. Ja, zie je? We zijn gewoon voor onszelf begonnen. We hebben nu al mensen tekort. Jongens, hij gaat mee naar beneden. Wat, ik ben toch boven aangenomen? Maar je schaamt je toch niet voor wat zwart werk? Wat moet ik daarin? Dat kan toch niet? Nee, dat doe ik niet, maar hierin. Ja. Dat gaat toch niet? Zonder die zwartwerkers zou de hele economie in elkaar storten, wist je dat? Hansen? Hé, Hansen. Hansen, wakker worden. Hé. Verhoef, sociale dienst. Hé. Is mevrouw Hansen thuis, Hansen? We zijn in de keuken of zo. Ja, troep. In de keuken, zei je, Hansen? Je vrouw is niet in de keuken, Hansen. Ja, dan is ze boodschappen doen of zo. Ja, mijn buurt stinkt. Wat moet je nou van me? Eens naar jezelf kijken. Hoe je eruit ziet. Totaal bescheten.
Geeft de goede gemeenschap zijn geld eruit. Ik kan me voorstellen, Hansen, dat je vrouw er vandoor wil. Wil je een man vandoor? Ze is net een buurvrouw. Je vrouw is bij ons geweest, Hansen. Met een verzoek. Als ik die troep hier zie en ik zie jou, dan kan ik me dat voorstellen. Met een verzoek om een aparte uitkering om apart te kunnen gaan leven. Uiteraard moet er eerst geconstateerd worden of er sprake is van apart leven. En vandaar de vraag, Hansen, de essentiële vraag. Weet je zeker of je vrouw terugkomt? Jullie hebben toch geld gegeven om er vandoor te gaan, hè? Zo moet je dat niet zien, Hansen. Ik laat Marie niet van me afpakken. Ik ga niet naar jullie draaien, jij. Hansen, Marie! Hansen, we gaan geen stupiditeit weg! Weg! Wat hier weer van horen? Had je me niet kunnen waarschuwen, jij, hè? Hé? Hè? Had je dat kunnen doen? Verdomme. Moet je ook maar verzuipen, hè? Kom hier. Wie is daar? Is het Luc? Ben jij het, Herman? Het komt slecht uit, ik heb bezoek. Maar dat kan niet. Het is mijn dochter. Goed dan, kom maar boven. Kindje, je ziet er niet uit. Ga eens naar de badkamer, knap je wat op, vlug. Dag Marie. Oh, je blik. Die zijn voor jou. Dat is lief van je. Zo. Ik zet ze gelijk in het water. Ze zijn beeldschoon, Herman. Ja? Wat lief van je. Wil je koffie? Nee. Ik neem wel een borrel. Ik kan Paula niets verwijten. Ze is op weg naar haar eigen man. Wil je echt geen koffie? Nee. Ik ben eigenlijk alleen gekomen om iets te vragen. En je mag geen nee zeggen. Oh, nee. Ik wil dat je zo lang bij mij komt wonen, Marie. Ik kan het niet verdragen in een leeg huis op iemand te zitten wachten.
Dat is vernederend. Nee, Herman. Wat bedoel je daarmee? Ik ben lang genoeg je huishoudster geweest. Maar je bent voor mij nog meer dan een huishoudster. Dat weet ik. En ik wil graag dat het zo blijft. Oma. Stil, Kasper, oma komt zo. Kom, we moeten naar binnen. Kom. Kijk eens wat ik heb. Oh, wat mooi. Het is prachtig, Kasper. Stil maar, Kasper. Dit is oom Herman. Mag ik zien wat je hebt getekend? Nee, Waarom mag oom Herman die tekening niet zien, Kasper? die is voor jou. Troostelijk. Je hebt nog gelijk, Kasper, hè? Nee, dat is nou precies wat ik mis. Een kleinzoon had ik willen hebben. Blije kinderstem in huis. En daar hebben we Marie. Marie, ken je meneer Barlach? Dag, meneer. Marie, meneer Barlach zoekt een huishoudster. Is dat niets voor jou? Ze moeten kapot. Maar de vraag is, hoe? Ja, wespen. Daar weten we weinig van. Als ze nog maar van nut waren als bijen, dan wisten we ook wel met ze om te gaan. Zal wel niet gebeuren dat de stoet wordt aangevallen? De stoet? Voor wie? U is er dood. U heeft vast wel iets in uw apotheek. Ik zal eens kijken. Het probleem is, je moet ze allemaal in één keer uitroeien. Anders ga je zelf voor de bijl. Maak je geen zorgen, ik vind wel iets. Mijn vrouw is nu 4 jaar dood. Heeft u haar gekend? Mevrouw Anna kwam vaak op de kolonie. Wat een mooie bloemen zijn dat. Vind je ze mooi, Kasper? Ja, Kijk eens, alsjeblieft. dankjewel.
Ja. Waar mag ik de thee neerzetten, meneer? Oh, wacht. Voorzichtig. Even wat plaats maken. Op dit bureau ligt de toekomst, Marie. De toekomst van de mijnstreek. Kolenvergassing. Zal ik dan de thee maar daar neerzetten? Ja, doe dat maar. Jouw moeder droeg datzelfde uniform. Je vindt het toch niet te ouderwets? Kom eens bij het raam. De stof is nog steeds niet versleten. Meneer, wat het eten betreft... Dat had ik helemaal aan jou over. Ik weet nog niet wat u lekker vindt. Ik eet niet zoveel. Konijn, houdt u daarvan? Dat is een recept van mijn moeder. Dat moet wel heel lekker zijn. Goed, meneer. Marie? Ja, meneer? Je kunt wel gaan. Laat maar erin, moeder. Marie is er niet terug. Ik moet met haar praten, Marie. Kom naar huis. Ga nu weg, Luc. Ik wil eerst met haar praten. Nou, dan moet je het zelf zo zien. Ja. Je gaat je gang laten. Marie. Hier. Zie je wel? Zit er niet in? Oh, nee? Nee, maar het is er wel geweest. Wie is daar? Dat is Marie, kom maar hier. Ben jij het, Herman? Kom maar boven. Luc, je moet weg. Ik krijg bezoek.
Hier is iets voor onderweg. Luc, je moet nu weg. Ik krijg geen bezoek. Hier heb je wat voor onderweg. Godverdomme. Marie, waar is de fles? De jenever is op. Neem een pilsje. Hoe ver ben je? Nog even. Was het toeval dat je dochter bij jou op bezoek was? Natuurlijk was het toeval. Je hebt hem mooi voor het blok gezet. Dat zit me niet lekker. Je moet een beetje geduld hebben met mijn dochter. De enige stommiteit die ze heeft uitgehaald was om met die mijnwerker te trouwen. Terug. Ik ben zelf ook dom geweest. Ik had er gevraagd jouw uniform aan te trekken. Mijn uniform? Ja. Nou, ik dacht, dat is onpersoonlijk. Ik heb nooit gemerkt dat je mijn uniform onpersoonlijk vond. Kom deze kant op, Jansen. Kom. Dat is toch geen manier om zo een auto neer te zetten? Dat is toch geen stijl? Ja, meneer. Eens kijken. Ik kan niet eens fatsoenlijk oversteken. Nou, dan zou ik maar lekker thuis bij de kachel blijven zitten, hè, opa? Ja, meneer, ik ben uw opa niet. Is die auto van u? Nou, zit er vast. Jee, wat moet dat betekenen? Gewoon even vasthouden. Ik laat het vallen, hoor. Zullen we wel eens afleren, hè? Die auto's om op de stoep zitten, Oh ja? dat kan toch niet? Als je weet dat ik er niet aan meedoe. Zo. Saboteur. Maar niet denk dat je er zo mee wegkomt. Even een slokje. Ach, schuit. Ja. Mooie hond is dat, hè? Ja, maar mij beduvel je Ja, niet. Ik heb best gezien wat je deed. Oh. Oh, dan loopt hij weg. Ja, dat zie ik. Oh. Schoft. Zwerver. Kon ik je maar overhalen. Nee, Herman. Jij weet zoveel beter hoe het in mijn huis marcheert. Je kunt toch altijd hierheen komen, schat? Zo. En als ik jou zou vragen
met me weg te gaan. Op reis. Dat is heel iets anders. Er is een stad die ik heb bezocht. Na de mijnsluiting. Ik wilde met eigen ogen zien wat er gebeurt als een mijn gesloten wordt. Een stad die weer wordt prijsgegeven aan de elementen. Het was verbijsterend. Een dode stad. Een dode stad. Nee, Herman. Daar krijg je me niet mee naartoe. Robert, schiet op. We vliegen meteen door. Paula, er is een probleem. Wat? Ik kan nog niet weg. Waarom niet? Een van de pompen is kapot. Ik heb geprobeerd het te bereiken. Nou, wacht wel even. Maar het kan nog een hele dag duren. Oh. Heb je een hut alleen? Ik mag je niet aan boord laten, Paula. Zeg, kom. Er mag geen vrouw aan boord. onzin. Paula. Paula. Dat kan niet. Paula. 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 I know. I think I know. Paula, wat haal je nou in je hoofd? Hey, je lijkt wel gek. discriminatie. Nodig van mobiel. Nodig van mobiel van Oké, je wegwijs. Wat is dan? Marie. Heeft u tegen mij? Probleem, hè? Ja, ik begrijp er niks van. Hij doet het wel altijd. Zal ik even kijken? Ja? Ik heb naar boodschappen gedaan. Heeft u wel verstand van auto's? Ja, ik ben monteur. Kunt u me even starten? Ja, dat is goed. Ja. Ja, nog eens. Wat mag ik u aanbieden voor de moeite? Oh, het was helemaal geen moeite, hoor. Ja, toch wel. Nee, ik zeg meteen wat de fout was. Dat is juist het punt, hè? Zien waar de fout zit. Hier. Nee. En doe normaal. Nee, daar kan ik toch geen geld voor aannemen. Nou, ik vind het vreselijk om iemand in de schuld te staan. Nee. Huh? Nee, geeft u me maar dat konijn dan. Wat konijn? Nou, er ligt zo'n speelgoedkonijn op de achterbank. Oh, ja, voor mijn zoontje. Ja, dat heeft het kind laten liggen. Oh, is dat van je eigen kind? Nee. Ik heb een nieuwe huishoudster. Nou, wat koopt u dan wat voor het kind? Hij koopt zo'n speelgoedbeest. Nee. Nee? Nou, dan... dan gaan we maar weer, hè? Welke kant moet u op? Wat zegt u? Welke kant moet u op? Ik moet richting Belvedere. Hoe dat zo? Oh, kan ik misschien een eindje meerijden? Natuurlijk. Ja? Had het dan meteen gezegd? Nee, ik dacht u woont in deze flat. Nee, ik moet mijn vrouw en mijn kind ophalen. Ja. Nou, ik heb tijd genoeg. Ik zou zeggen, stapt u in. Ja. Hè? Ja. Dan betalen we met gesloten beurs. Men zou van alles iets af moeten weten. Auto's, huizen,
moet zichzelf kunnen redden, vindt u ook niet? Ja. Ik ben bang dat dat onmogelijk is geworden. Het wordt de mensen onmogelijk gemaakt zichzelf te redden. Ik heb dat zelf ondervonden. Met de mijn. Oh ja, die mijn, hè? Dat is niks meer, hè? Dat is niks meer. Nou, vergist u zich. Ik weet wat hier nog aan steenkool zit. Energie. Genoeg tot het jaar 2050. Ja, maar er gaat toch geen mens meer onder de grond? Ik heb nieuwe technieken ontwikkeld. Al 10 jaar lang bestook ik de regering met plannen. Ja, nee. Daar geloof ik niet in, hoor. Die mijn gaat niet meer open. Denkt u dat? Komt u dan maar eens mee. Dan zal ik het u laten zien. Dat zijn allemaal jonge mensen, die weten niets van het leven. Ze hebben nog een heel leven voor zich, maar ze maken er zo'n end aan. Begrijpt u dat? Werk op de mijn was ook een langzame zelfmoord. Dat is het tegenstrijdige van de jonge mens. De doodsdrift is het sterkst. De doodsdrift overheerst alle andere driften. Ik ben bij de regering geweest met een plannen. Kolenvergassing heb ik gezegd, dat is de toekomst. Ze keken me aan of ze het in Keulen horen donderen. Die steken toch geen geld meer in een mijn? Het geld wordt verspild. De jonge mensen worden de dood ingejaagd. Tanks, bommenwerpers. Dat zijn miljarden verslindende grafkelders. Hier liggen er anders ook heel wat onder de grond. Op de begraafplaats, jazeker, ja. In de mijn, bedoel ik. Wilt u het hek even achter me dicht doen? Het komt op de plannen aan. De hersens sterven uit als er geen plannen meer worden uitgebroed. Als ik geen plannen meer had, zou ik er een eind aan maken. Niemand geeft nog een cent voor deze ruïne. Het geld wordt besteed aan andere ruïnes. De jonge mens wordt kapot gemaakt. De oude mens wordt tot zijn laatste snik in leven gehouden. Begrijpt u, dat is de paradox. Het menselijk vernuft wordt misbruikt. Met de ene helft wordt de oude mens tot leven gedwongen. Met de andere helft bedenken ze apparaten om de jonge mensen om zeep te helpen. Ziet u, dat is de toekomst van dit land. Kazernes, bejaardenhuizen, zover het oog reikt. Wat zijn rijkdom hier, onder onze voeten. Het zijn toch alleen maar stenen? Deze hele berg, maar afgegraven en gewassen. Er komt een nieuwe machine, waarmee zelfs het kleinste brokje steenkool kan worden teruggewonnen. Begrijpt u? Het is goud waarop we lopen. Daar zijn we dan slecht voor betaald. Wat zegt u? Wat is er? Stofvlongen. Ik heb hier werk meer bij, ondergronds. Zo. En wat deed je? Opzichter? Houwer. Ah, dus je had op de koel. Vrouw en kind, zei je? Thuis alles goed? En wat doe je nu? Werkloos. Tja, dat is de pest van de sociale verzekeringen. Die houdt de mensen vast. Vroeger, toen moest je wel het werk achterna. Ik wilde wel emigreren, hoor, maar ik ben afgekeurd vanwege die stofvlongen. Onzin. Praatjes. Hoe heet je? Hansen. Luister, Hansen. Ik heb ook mijn hele leven op de mijn gezeten. Heb ik stoflongen? Wordt mijn tijd. Weer zo bij huis aan. Hé, Hansen, hapje eten. Ik neem aan dat je vrouw het eten ook al klaar heeft. Ja, wie weet. Konijn, dat is toch specialiteit. Gestoofd konijn. Konijn? Ja. Wat toevallig. Mijn nieuwe huishoud had het ook over konijn vanmorgen. Ja, ik heb er heel wat gestroopt in mijn leven, meneer Vaardig. Ja, nou, ik neem aan dat deze van de polier komt.
U zou me natuurlijk kunnen uitnodigen. Wat zeg je? Ja, ja. Nou, laten we dat maar niet doen. Hè? Kom, het is laat. Ik heb er recht op, meneer Barlag. Wat zeg jij? Dat eten is door mijn vrouw klaargemaakt. Jouw vrouw? Ja, meneer Barlag. Je hebt je onder valse voorwendsels opgedrongen. Valse voorwendsels? Ik heb er recht op. Ik heb ook het recht om met haar te slapen. U niet. Maar Marie is mijn vrouw en ze is niet zoals de moeder. Vuile vieze schof! Zo voelt dat. Stoflongen. Marie. Anna. Eet wel weer konijn. Wat wil je? Het sterft hier van de konijnen. Eet zo slecht de laatste tijd. Wat hem toch mankeert. Ga weg, meneer Barlag. Kom Wat zou een kat van mij gebracht? Lag het nog in de auto? Waar is meneer Barlag? Wat heb je gedaan, hè? Papa. Kaspar. Hier, vergeet. Wat heb ik hier? Wat heb ik hier? Oh, wat ruikt het lekker hier, zeg. Wat eten we, Marie? Laat me vragen. Konijn. Waar is meneer Barlag? Meneer Barlag en ik hebben een beetje gepraat. Zeg, hij weet niet wat dat is. Stofloggen. Raar, hè? Waar is meneer Barlag? Schep eens op. Ga eens voor zitten. Vergeet het maar niet dat ik eten voor je op tafel zet. Ik heb vaak genoeg op je zitten wachten. Meneer Barlag is toch ook te laat voor het eten? Meneer Barlag komt niet als een stinkend smerig varken aan tafel zitten. Als je wilt vreten, dan smijt ik het wel in een trog.
Je hebt gelijk. Ik ga hem even opknappen. Is dit in godsnaam? De enige plek waar vrouwen mogen komen. Nou, bedden genoeg. Als hier een drenkeling wordt opgepikt en het is toevallig een vrouw, dan mag ze hier worden ondergebracht in de ziekenboeg. Ik heb zin in je. Paula, ik wil dat je teruggaat naar de helikopter, doorvliegt naar Londen, een hotel bespreekt en 1 dag op me wacht. Weet jij nog die film, La Chocara? In het begin met Sophia Loren met een kolenshower. Een kolenshower? Een kolenshower. Verdomme, Paula, dat kan ik niet maken. Die jongens die staan hier al een maand droog. Ja, zo raar is dat ik met jou getrouwd ben, maar leef met mijn vader. Hoe gaat dat met je vader? Goed. Gewoon. Jaloers en vervelend als ik wegga. Kan ik me voorstellen. Ja. Jij bent ook jaloers en vervelend als ik wegga. Zou er geen andere uitgangen zijn? Dat merken we gauw genoeg. Dokter! Dokter! De balig heeft een ongeluk gehad! Dat komt me goed uit. Gaat u maar, ik red me wel. Doorgaan, en zeker al een half uur lang. Hou je kop op zijn plaats. Ik red me wel. Barlach, wat ziet u eruit? Wat is er gebeurd? Niets. Moet direct naar huis. Ik heb een afspraak. Niks ervan, u gaat mee met mij naar de praktijk. Niet nodig, Kat. Kom. Kom. Laten we gaan. Goedendag. Mijn naam is Kilman. Ik heb een afspraak met meneer Barlach. Meneer Barlach is er niet. Ik neem aan dat hij dan wel zo komt. Kan ik even op hem wachten? Binnen. Ja, ik weet niet. Marie, laat meneer nou toch binnenkomen. Meneer Barlach. Kilman. Aangenaam. Ik ben blij dat ik u toch tref. De juffrouw meende dat u afwezig was. Ach ja, het eten staat net op tafel. Ik begrijp het. Laat u door mij niet storen. Natuurlijk niet, natuurlijk niet. Goed. De papieren zijn opgemaakt zoals u dat met mijn collega besproken heeft. Erg, mooi toch. Hebt u al gegeten? Ja, onderweg.
Als ik u in de tussentijd een paar puntjes mag voorlezen? Natuurlijk. Deze kant op, hè, meneer Koelman? Kilman is de naam. Ja. Marie, dien jij het eten even op? Ja? Ik heb hier nog een puntje betreffende de verplichtingen van de licentienemer jegens de licentiegever. Zal ik u dit even voorlezen? Laat maar zitten. Drink nog eens uit. Het is werkelijk uitstekende wijn, meneer Barlach, maar ik moet nog rijden. Sfeert wat anders dan bier, hè? Meneer Koelman. Kilman is de naam. Meneer Koelman, alle werkelozen zijn uitschot. Een werkeloze mijnwerker, dat is wel het grootste uitschot. Huh? Nooit zou ik een werkeloze mijnwerker in dienst nemen. Weet je waarom niet? Ze zijn allemaal vlakken. Ga ik afruimen? Straks, Marie. Breng nog maar eens een fles. Vraag die maar eens aan Marie. Die is met zo'n mijnwerker getrouwd. Wrakken zijn het. Want de mijn heeft ze vermot. Die hebben de longen vol met gruis. Waardoor je er nergens meer wordt. Huh, Marie? Toen die mijnen dichtgingen, meneer Koelman, hadden ze gelijk al die mijnwerkers op moeten ruimen. Maar al die mijngangen hadden ze vol moeten storten mijnwerkers. Goed. Dit is het concept, zoals u dat met mijn collega besproken heeft. Wij zijn er zelf bijzonder gelukkig mee. De krachten gebundeld, de risico's gespreid. Nou, breng nog eens uit, hier. Zo dadelijk, als u de papieren heeft getekend. Ik heb hier de actes. De kolenwasserij, de kolengraafmachine. Het zijn allemaal kolen, hè? Inderdaad. Het is een waaier van samenhangende activiteiten. Kolengraafmachine. Maar voor die Steenberg? Dat ben je toch niet goed bij je hoofd? Maar meneer Barlach, dit is uw eigen winstpakket. En een kolenwasserij? Dat ben je toch hartstikke gek, hè? Maar u gaat me toch niet vertellen dat na alle moeite... Heb je een pen? Een pen? Oh ja, natuurlijk. Ik dacht werkelijk even dat u... op het laatste moment... Zullen die man het ruïneren, hè? Ja. Oh, ja. Nou, dat doe je verdomd handig, Kat. Daar hebben we voor gestudeerd, weet je wel. Ja. Ziet er een beetje popertjes uit, hè? Voor een praktijkruimte. Een praktijk is er ook naar. U mag zich aankleden. Ja, dankjewel. Je had moeten investeren, Kat. De kost gaat voor de baat. De dokterskamer moet vertrouwen scheppen. Vertrouwen? Als een mijnwerker zo bij me kwam, zoals u er nou toe bent, dan schreef ik het toch meteen gezond. Als je hierheen kan komen lopen, zei ik altijd, dan ga je ook naar de mijnen. Dat is geestig. Oh. Voor iemand die als huisarts wil beginnen, geen best verleden.
Had je dan niet ergens anders heen kunnen gaan? Ik had een goede reden hier te blijven. Dacht ik. Zakkat. Wat is dat voor een rare verzameling? Oh, die waren bestemd voor een boek. Wat voor boek? Kijk, het was de bedoeling om steeds 2 van die foto's naast elkaar. Kijk, zoals deze 2. Heb jij die foto's gemaakt? Ja. Hoe krijg je dat voor elkaar? Kleden ze zich zomaar voor je uit, voor de foto? Hè? Zo. Wat doe je dan, man? Wat is dat? Stil, niet bewegen. Kat, wat is die voor waanzin? Niet zeuren, het moet. Ik ben de dokter. En al die foto's. Heb je zo gemaakt? Waarom? Dan moet je toch een perverse geest hebben, Kat. Nee, meneer Barla. Ik was een idealist. Ziet u een verschil tussen deze 2 foto's? Ze lijken me er allebei even slecht aan toe. Deze man was niet verzekerd. Dus die moest wel blijven werken. Hij heeft nog 25 jaar lang hetzelfde werk gedaan. Tot de mijn dichtging. En die andere? Die was wel verzekerd. Nog jarenlang geprocedeerd. Want hij vond dat hij niet genoeg invalide was verklaard. Hij kreeg een maas weer. Een paar jaar later was hij dood. Dat is kostelijk. Ik had wel geld willen steken in het boek. Dat heb nou geen zin meer. De mijne is dit. Werk is een luxe geworden. En deze foto? Oh, die is toevallig tussen gekomen. Uw vrouw kwam vaak naar de mijnwerkerskolonie. En jij fotografeerde haar in één moeite door. Tussen de afgehaakte voeten. Moet. Ik ben de dokter. Ze wist niet dat ik haar fotografeerde. Ze wist het niet. Stilstaan, verdomme. Mijn man heeft koorts, dokter. Dat maak ik wel uit. Weg! Ik wil alleen je man op de foto. Die man hoort in bed, dokter Katz. Hij is fit om te werken, mevrouw Barla. Dat is hij niet, dokter Katz. Voor u, voor de mijn, probeerde Anna te niet te doen. Anna? Je noemde haar Anna? Alleen in gedachten. Anna tegen Anna. Uw vrouw tegen de mijn. Tegen mij? Zij was de enige die zich niet aanpaste aan uw systeem. Het was toch puur kwalitatief wat ze deed. Liefdewerk. Wat is er geweest tussen jou en Anna? Zonder haar was ik een kantoormannetje geweest. Door haar tegenwerking
werd ik het schoft. Het was pure haat tussen ons. Ik kan me dat niet voorstellen. Anna en ik hadden grote ruzie. Later begreep ik dat het de enige grote liefde is geweest in mijn leven. Stuk. Al die jaren punctueel gelopen. Op mijn bureau moet ergens nog wel een klokje liggen. Nee, het is al laat. Laat maar. Ik moet even bellen. Er zit thuis iemand op mij te wachten. Barlach? Wie? Met Barlach. Ja, daar spreekt u mee. Wie heb ik aan de lijn? Ach, meneer Barlach. Wat doe jij daar? Ik zit hier met een cognacje. En met een sigaar. En het konijn was ook heel lekker. Een slecht leven is het niet, hè? Die schop zit in mijn huis. Het was meneer Barlach, hè? Ga weg, Luc. Hij weet nou dat je hier bent. Hoe staat het met dit pak? Leg het terug, Luc. Eigenlijk vond ik het wel prettig hier.
Papa is weg, lieverd. Waar is hij heen? Papa is naar de kust. En naar een haven. En in die haven liggen allemaal hele grote schepen. En dan gaat papa met zo'n schip, gaat hij midden op zee. En wat midden op gaat zee hij daar doen? Gaat hij naar een booreiland en dan gaat hij werken. Gaan wij daar wonen? Op uw thuiskomst. Ja. Waar mag ik de koffie neerzetten, meneer? Nou, zet maar neer. Wat zijn het voor papieren? Er is vanmiddag iemand geweest. Zal ik dat even van u aanpakken? Hier, pak aan. Maar die papieren zijn ondertekend. Die kerel is krankzinnig. Jouw man heeft mijn naam onder die papieren gezet. Weet je wat dat betekent? Kats. Meneer Barlach. Die werd de schrik. Krankzinnig. Laat hem opsluiten. Ik moet er vandoor, meneer Barlach. Mijn patiënten wachten op me. Wat patiënten? Jij hebt helemaal geen patiënten. Dat zijn er niet veel. Zie je wel? Laat ze maar wachten. Daar moet zuinig op ze zijn. Heb je dit nog nodig? Oh, nee. Iedereen laat mij in de steek. Er is een vereniging van silicosepatiënten in oprichting. Wat heb ik ermee te maken? Er is voorgesteld de naam van uw vrouw eraan te verbinden. Hanna? Marie? Laat ook de kat even uit.
Marie, hou je van me? En kom in bed. Ik wil slapen. Ik wil dat je meegaat op reis. Wat is er met je gebeurd? Ik moet het nu weten. Waarom moet je het nu weten? Omdat ik nu wegga. Nu meteen. Ga je met me mee, Marie? Nee, Herman. Ik ga niet met je mee. Op reis. Juffrouw Paula? Ik geloof niet dat ik u ken. Ik ben Marie. Meneer Barlach heeft me in dienst genomen tot u terug zou zijn. Oh. Nou, help me dan maar even met de koffer. Juffrouw Paula, uw vader is net weggereden. Midden in de nacht. Oh, dat gebeurt wel vaker. Die is altijd weer terug voor het ontbijt. Zet hem daar maar neer, ik pak hem zo wel uit. Oh, god, ik ben moe. Zal ik een bad klaarmaken? Wilt u iets eten? Nee. Nou, een bad is misschien wel lekker. Wat is er? Vanmorgen nog zei uw vader dat de toekomst op zijn bureau lag. En nou heeft hij alles verbrand. Wat verbrand? Al zijn papieren. Je hebt gelijk, Marie, dit is niet gewoon. Ik zou eigenlijk zijn vriendin moeten bellen, maar ik weet niet eens of ik dat nummer wel heb. Ik wil wel bellen. Ik ken het uit mijn hoofd. Hoe kan jij dat nou weten? Het is mijn moeder. Je moeder? Het is ook door mijn moeder dat ik hier ben. Zal ik bellen? Mama?
ben jij? Hansen. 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 Wat kom jij doen? Ik zoek werk. Werk? Ik heb wel iets voor je. Oh. Zeg maar wat ik moet doen. Die plaat. Draai die plaat maar om.